Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal, vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er grote problemen zijn met sargassum. En dat betekent dat er een recente toename is van dit drijvende zeewier langs de kust van Curaçao. En dat zorgt voor een zorgwekkende situatie. In 2 dagen tijd hebben vrijwilligers van de Sea Turtle Conservation Curaçao al 4 zeeschildpadden uit kritieke situaties gered. Dat is nodig, omdat als dat niet zou zijn gebeurd, de dieren waarschijnlijk niet naar de kant zouden kunnen komen. En ze kunnen niet ademen, omdat een grote laag zeewier op het water ligt. Daarom heeft de Sea Turtle Conservation Curaçao de noodklok geluid en gezegd dat er meer mensen nodig zijn om te helpen met dit werk. Het zijn geen op zichzelf staande incidenten meer, maar het sargassumprobleem komt steeds vaker voor. Daarvoor is meer hulp nodig en ze zoeken nu vrijwilligers onder meer voor het signaleren van zeeschildpadden in nood, voor assistentie bij reddingsoperaties en voor logistieke en praktische ondersteuning. Wie zich wil aanmelden kan naar de Sea Turtle Conservation Curaçao. AOV zou met 500 gulden moeten stijgen, dat zei de minister van SOAW, mevrouw Charetti America Francisca, gisteren in het parlement. Toen ging het over het pensioen. Er wordt natuurlijk al lang gesproken over Curaçao, over deze verhoging van het pensioen, wat nog alleen maar actueler is geworden met de stijging van de internationale brandstofprijzen, die ook gevolgen hebben voor Curaçao. Op dit moment is een maximale AOV-uitkering op Curaçao 1000 gulden per maand. Gepensioneerden ontvangen dan ook nog een bedrag van 169 gulden via het ministerie van SOAW. Maar om de armoedegrens te bereiken zou het AOV met 500 gulden per maand moeten worden verhoogd. Dat zei de minister in het parlement, die tegelijkertijd zei: het is niet haalbaar omdat op dit moment het AOV-fonds dit niet zou kunnen betalen. Want een verhoging van 500 gulden per maand voor ongeveer 35.000 lokale gepensioneerden zou neerkomen op een jaarlijke extra uitgave van bijna 228 miljoen. Maar de minister zegt, je moet je daar niet bij neerleggen. Je moet kijken naar wat uiteindelijk het doel moet zijn. Deze mensen boven de armoedegrens bereiken. En daarvoor is meer geld nodig en is politieke wil ook van belang. Minister belooft overleg. Dezelfde minister, Charetti America Francisca van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn, heeft aan de vakbonden en het bedrijfsleven laten weten dat ze daadwerkelijk haar taak serieus neemt als aanjager van het tripartiet overleg. Ze weet dat het al enige tijd stil ligt, dit reguliere overleg tussen overheid, vakbonden en bedrijfsleven. Maar ze heeft gezegd: ik heb naar de vakbonden geluisterd en ik ben ervan overtuigd dat de dialoog met u essentieel is. Daarom wil ze benadrukken dat ze het proces om weer met een tripartiet overleg te komen serieus neemt. En samen met de minister-president begeleiden wij dit proces om te garanderen dat de dialoog structureel en productief is. Dat zei ze al naar aanleiding van 1 mei. Toen was er een mis waarbij verschillende leden ook van de vakbond spraken, waar de minister aanwezig was. Maar ze heeft gisteren in een persbericht dit op een rij gezet en zich eraan verbonden dat ze daadwerkelijk werk gaat maken met het tripartiet overleg weer nieuw leven inblazen. Eindexamens op Curaçao van start met 1832 leerlingen. De examenperiode voor het voortgezet onderwijs op Curaçao is deze week begonnen. In totaal doen 658 leerlingen een eindexamen op HAVO-VWO-niveau en 1173 op VSBO-niveau. Het is te zien dat het aantal HAVO-kandidaten is gestegen met 16. Het aantal VWO-examenkandidaten is gedaald met 43. Het aantal VSBO-eindexamenkandidaten is bijna hetzelfde gebleven, 8 minder dan vorig jaar. Dat heeft het expertisecentrum voor toetsen en examens gisteren bekendgemaakt en de periode duurt bijna 4 weken. Succes aan iedereen. Vakbond Doen zegt er is nog hoop. Dat heeft de onderwijsvakbond laten weten in een reactie op een tussenvonnis van de rechter. De vakbond is eerder naar de rechter gestapt omdat de overheid volgens hen docenten achterstelt.
Zo hebben leerkrachten in augustus 2024 geen loontrede ontvangen, terwijl ze daar volgens doen wel recht op hebben. Nou, ze hoopten nu op een uitspraak van de rechter. Dat is er niet bij gekomen, omdat hij nog de ambtenarenrechter erbij wil betrekken. Want Doen vertegenwoordigt zowel ambtenaren, docenten, als docenten bij bijzondere schoolbesturen. Dat zijn zogenaamde gelijkgestelden. De zaak wordt daarom later behandeld, maar Doen heeft nog steeds heel veel vertrouwen in een positieve uitkomst. Man bij verlaten huis beschoten. Dat gebeurde gisterochtend. We hadden het in Extra Journaal, maar toen was nog niet precies duidelijk wat er nu precies gebeurd was. Het gaat bij een huis, een zijweg van de Caminda Mythologia, ongeveer ter hoogte van de White House Snack. Een man reed met zijn Toyota Yaris uit van zijn terrein af en op dat moment werd hij verrast door een ander voertuig dat op hem inreed en vervolgens begon te schieten. Na dat incident is de verdachte van de plaats weggereden en de agenten troffen gebroken autolampen aan en 5 hulzen op de weg. Ze zijn door de politie in beslag genomen en die heeft onderzoek gedaan, de weg afgesloten. Het is natuurlijk een angstwekkend voorbeeld dat als je je eigen huis uit wil gaan, er opeens iemand op je staat te wachten en begint te schieten. Gebrek aan quorum bij vergadering PNP. Gisteravond, er werd lang naar uitgekeken, er was veel over te doen geweest. PNP-leden hadden om een algemene vergadering gevraagd, maar er was niet voldoende quorum. Dat betekent dat er niet voldoende mensen aanwezig zijn. 50% van de leden moeten aanwezig zijn. Dat gebeurde niet. Sommige boze leden zeggen dat de voorzitter, Dudley Lucia, precies om 7 uur de vergader opende en na korte termijn, 5 tot 10 minuten, besliste er zijn te weinig mensen, het gaat niet door. Mensen kwamen nog aan, er was een hoeveelheid mensen. Dat allemaal in ogenschouw genomen hebbende. Lucia heeft verklaard, volgende week proberen we het weer, 11 mei om 7 uur. En hij hoopt dat er dan veel mensen op tijd zullen zijn, want er staan veel punten op de agenda. Leden zijn het niet eens met het bestuur, willen dat de voorzitter aftreedt. Zo zijn er meer punten en dat moet allemaal besproken worden in die algemene ledenvergadering. Aanstaande maandag dus. Wij gaan even naar een break. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. We beginnen met een bijzondere kennismissie naar Silicon Valley. U ziet het op de foto. De University of Curaçao heeft deze kennismissie tussen 3 en 8 mei georganiseerd. Het gaat over artificiële intelligentie, oftewel AI. Een delegatie van captains of industry, toezichthouders, beleidsmakers en professionals is afgereisd naar het technologische hart van de wereld om kennis op te doen over de nieuwste ontwikkelingen en deze te vertalen naar de Curaçaose context. Dat is belangrijk. Het gaat om een 6-daags programma waarbij de deelnemers toonaangevende bedrijven en instellingen ontmoeten. Na afloop van de kennismissie zal de universiteit lokaal een kenniscentrum lanceren en de missie geniet steun van de Curaçaose minister van Onderwijs, Wetenschap, Cultuur en Sport, Citré van Heidoren. Hij spreekt zijn waardering uit voor het initiatief van de universiteit. Strategisch partnerschap, CTB en Wow, de Nature Film. Onze natuur mooi in beeld gebracht. En niet alleen van ons,
van alle Caribische eilanden van het Koninkrijk. De Curaçao Tourist Board, CTB, is gisteren akkoord gegaan met een strategisch partnerschap met Wow the Nature Film. Samen willen ze de Nederlands-Caribische eilanden met Curaçao als belangrijk hoogtepunt wereldwijd onder de aandacht brengen door de ogen van de dieren die hier leven. Wow the Nature Film is een multimedia product en het richt zich op ecosystemen van de Caribische eilanden van het Koninkrijk. Het gaat om een bioscoopfilm, 6 documentaires, een podcast, educatieve programma's en een database. Helemaal compleet. De opnames zijn al afgerond en vanaf juli 2026 zullen de afleveringen, 6 in totaal, in Nederland worden uitgezonden. Daarna zullen de documentaires ook op Curaçao te zien zijn op televisie. De film die komt volgend jaar in première. Carmabi verruimt educatiepakket. Het gaat om een film die is uitgebracht, een korte film, Tenne Corso Limpi, Hou Curaçao Schoon. Het is een initiatief van Alex Rozen en de film speelt zich af in een fantasiewereld waar kinderen de rollen van volwassenen overnemen en daarmee worden volwassenen als vervuilers van de natuur in de rechtszaal ter verantwoording geroepen. Interessant uitgangspunt. Het levert een leuke film op en Carmabi heeft een gratis lespakket daarbij gemaakt om kinderen actief na te laten denken over de impact van afval op hun omgeving en de eigen rol van kinderen in het beschermen van de natuur. Mooi initiatief. Dan gaan we nog naar internationaal nieuws. 9 doden bij explosie in Colombia. Bij een mijnexplosie in Colombia zijn 9 doden gevallen. 6 mijnwerkers konden worden gered. Dat heeft het Nationale Mijnagentschap bevestigd. Eerder ging het om 12 personen die opgesloten waren geraakt in een mijn na een ontploffing. Uiteindelijk blijkt het dus om deze aantallen te gaan. 9 doden, 6 ontsnapt. Het is in een gebied waar veel illegale mijnen zijn, in Sutatausa, maar juist in deze mijn, dat was een legale. Wat er precies zich heeft voorgedaan, dat wordt nog onderzocht. Het gebied ligt zo'n 75 kilometer ten noorden van Bogota. U herinnert zich misschien, in 2023 kwamen bij een dergelijk ongeluk in dat gebied meer dan 20 mensen om het leven. Dat was het nieuws. Belangrijkste nieuws tot zover. Morgen zijn we er weer met Extra Journaal en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.